te zingen. Nog de dag? Nee? Zo. Is dat Wat komt er anders? Ja, omdat je daarvoor staat zingen. Ik ging overal zo'n sokken vinden. Weet ik wel, ze kan maar even dat anders af. Ja, dan laat wat het slagen. Die klok is gek. Daar is er nog eentje. Angelitos, Lucio, Osaka, una vida nunca está durable. Pasó sobre ayer la noche y el sol. La medianoche, oh noche misa, abrirá la tempestad. Nenes momentos que a Jesús, amigos Dat was echt gesproken. Zie je nou dat gesproken? Jawel, wat is het anders? Nou, is hij nooit gesproken? Dan waarom zag je dan iets rondvliegen? Wat anders zag je iets rondvliegen? Nou, is hij nooit gesproken? Kanonnen, is het een spook? Ami, não quero ter spoke. É o único espírito com alma daquela da Espírito Santo de Deus. Vamos. Uela, que me chegou aqui não. Allemaal jouw schuld, kanonnen. Benson, que massa! Que massa!
die zogenaamde sokken nodig heeft. En nu een sport en nu een club die nog gek is. En dan was de kamerdag, Davida. Bieden. Dat. Tipo assim, ó, obedecer. Yo no gozo obedecer voz mayona. Aquele
convidamos. Invece se aiutarci chi pure sta facendo per aiutare, sta toccando per aiutare per sottrarti di banco. Viva Barangay
ang